Een bijzondere gebeurtenis dinsdag op het Draailand. Voor de eerste keer werd het verlaten lab gesloten. De escape room bevindt zich in het lokaal van Expeditielab, het voormalige Techniekplein, waar de groepen 7 van SPO Venray techniekonderwijs krijgen. Ja, wij proberen kinderen te stimuleren om de techniekkant op te gaan. En we hebben dus diverse opdrachten om kinderen te aanmoedigen. En een escape room is een leuke manier om proefsgewijs en in een leuke ingerichte omgeving daarmee aan de slag te gaan, leek ons. Dus ze doen met alle facetten van techniek iets, met luchtdruk, met water, met elektronica, met licht, spiegel, lenzen en chemie, hè? Chemie. Oh, ja. En hierbij komen ze in aanraking met al die facetten van techniek en ontdekken ook dat het leuk is. Want als ze ergens mee aan de gang gaan met zo'n toestel, dan komt daar een prijs uit, namelijk een energiestaaf die leidt tot de uitgang. Ja, je wil er toch uit. De kinderen moeten binnen 30 minuten ontsnappen uit het lab. Maar die tijd in veelvoud is nodig geweest voor het realiseren. We zijn in januari bezig geweest met het concept bedenken. Vanaf februari zijn we aan de slag gegaan. En toen we vastliepen hebben we de echte elektrotechneuten erbij gehaald om het af te krijgen. Dus het is niet helemaal op eigen kracht gebeurd. Dat hebben we echt wel technici bij nodig gehad. Ondanks de spannende en misschien wel een beetje griezelige sfeer die in het verlaten lab hangt, moeten de kinderen wel enorm scherp blijven. Nou, het belangrijkste is sowieso dat ze heel goed samenwerken en dat ze heel goed lezen, want er staan ook wat hints verborgen. Dat ze goed kijken en dat ze op die manier proberen de puzzels op te lossen. Senna had met die prijsvraag gewonnen en mocht samen met 4 vriendinnen als eerste het verlaten lab trotseren. En vanwege de opbouw van de puzzels en de resultaten van de testteams heeft Ted Lensen hoge verwachtingen van deze groep. We ondervonden dat meiden op zich heel goed lezen en heel goed kijken. En jongens die gaan al heel snel, om een beetje te generaliseren, die gaan al heel gauw gewoon doen. En vinden het dan toch vaak wat moeilijker. Dus ik heb hoge verwachtingen dat ze eruit komen. Hoe vond je het gaan? Best wel goed eigenlijk, maar we hebben het helaas niet gehaald. Ja, we waren best moeilijk, want elke keer moest je weer een ding doen wat verbonden zat aan het andere opdrachtje. Bijvoorbeeld bij de kast met de lampjes moest je kijken in de kast daar. De kast met de balletjes moest je... En bij de stenen puzzel was die best lastig en je moest water... Helaas wisten de meiden niet te ontsnappen, maar gelukkig kon Ted de deur van de buitenkant ook openen. De tijd is om! Oh. We hebben zo hard gewerkt! En omdat het een educatieve doelstelling heeft, werden door bouwer Bouke Brouwer de puzzels uitgelegd. Om deze escape room met vrienden of als team uit te spelen is nog een stap te ver. Nou, we hebben het erover gehad en hij is wel zo moeilijk te maken door de hints weg te halen dat volwassenen hem ook prima zouden kunnen doen. Maar dat is misschien iets voor een later moment om dat ooit op die manier te gaan gebruiken. Er komen in het schooljaar 25 groepen 7 op bezoek in het Expeditielab. Het is de bedoeling dat iedereen een keer de mogelijkheid krijgt om proberen uit te breken uit het verlaten lab. Ja, inderdaad. Zo ruikt het niet. Nee. Het ruikt een stukje zoeter.